Twee Friezen binnen aanhouden van mensenhandel. Een man van 51 uit Eerstellingwerf en een van 56 uit Smellingenlaan binnen in het Drentse Westerveld aanhouden omdat ze een illegaal escortbureau haar zoeken. Er zijn invallen die in treien recreatie wenden. Er zitten vrouwen en baan uit Brazilië en Roemenië. Burgemeester Kronen van Ljouwert stuurt een brief naar ouders van jongeren die het dwande houden met oerlijst, vernielings- en stellerij in de wijk Kammingerborn. De politie had 34 jongeren op het eer. Er hield al een samenscholingsverbod in het winkelcentrum. Jood begint in het WTC in Ljouwert de jaarlijkse wettersportbeurs Boot Holland met 250 standhouders. Op de beurs lezen de nijste boten te keep en er is speciaal omtinken voor elektrisch varen. Doel is om recreatie en natuur meer met elkaar te verbinden. Wethouder Rob Jonkman van Opstelaan is Jood begonnen om zijn recordpoging van de langste speech. Voor het goede doel, de Ronald McDonald Hoeve in Beestersweg, zal hij beziekje 34 uren aan het wetten wezen. Ik oren kennen spreektijd bij hem inkeepje. Joen en vannacht zou uit een trog Rijn. De wind komt uit het westen en is krachtig onthut. Morgen eerst Rijn, de wind draait naar het zuiden, het kan stormje. Middags wordt het droog en het is aan 8 graden.